je PC-case de Corsair X6500. Nee, dit is de Liangli Vision en ik heb het even gecheckt en ze lijken inderdaad wel echt super veel op elkaar. Dus ik snap de verwarring. Het zijn beide van die open PC's met heel erg veel glas en heel erg veel RGB mogelijkheden. Maar deze heeft zelfs aan de bovenkant ook nog volledig glas en dat is bij die andere dus weer net niet. Daar kun je dan weer aan de bovenkant wat fans doen. Maar ik vind het juist wel dik dat je in deze zo kunt kijken. Ik zit er wel over na te denken om misschien binnenkort een case swap te doen, dus een andere behuizing. Dus drop zeker in de comments welke case er om mijn PC heen moet.